Ik zag een heel leuk meisje, ze werkte in de bioscoop. Ze was precies het type meisje waarvan ik had er hoop. Dat ze naar me zou gaan kijken zoals ik toen naar haar keek. Met mijn ogen een beetje schil en mijn knie een beetje week. En ik was al 31 en de tijd leek wel voorbij. Dat ik nog moest gaan versieren, want ze stonden in de rij. Al die meisjes die me vroeger never nooit zouden zien staan. Die wilden nu ineens wel praten en dan vooral over mijn baan. Maar goed, het was het plan, daarom begon ik er ook mee. Maar daar had ik nu dus niks aan, want ze kenden mij niet eens. En ik stond er maar te denken, wat ik zeggen wou. Dus toen begon ik maar te praten over de muziek waar ik van hou. Guusje Meeuw is mijn Atama, Ellie en Rick het Ronnie Flex. Maar het interesseert haar geen reet, dus toen begon ik over seks. En hoe viezer dat ik praatte, oh hoe leuker ze me vond. En terwijl ik zat te praten ging ik staren naar de kont. En ik dacht op mij mezelf, oh mijn god wat is ze sappig. Ik zeg sorry dat ik kwel, maar je maakt me nogal happig. En dat was het begin van een hele mooie nacht. Want ze keek me in mijn ogen aan alsof ze hetzelfde dacht. En toen was er dat momentje en toen liet ik het niet gaan. Ik zeg hey wat mooie meisje, wat is eigenlijk je naam? Zij zegt Linde, ik zeg wat? Zij zegt Linde, ik zeg wat? Ik zeg Linda, nee, het is Linde met een E. Ah, Linde. Linde. Ja. Ah, Linde. Linde. Ja. En nu hebben we verkering al 3 maanden en 1 jaar. En als we samen lopen, dan kijk ik zo naar haar. En dan denk ik, yes, ik mag haar zoenen wanneer ik dat maar wil. Ik ben een echte lucky gozer, ook al wordt het nooit meer stil. Want ik had nog nooit een meisje met zo'n grote bek.